rapport van de onderzoeksraad? Dat is gisteren al uitgebreid toegelicht, ja. Dat zijn harde conclusies en daar moeten wij echt wat aan gaan doen. Wat gaat u eraan doen? Wij gaan er op alle vlakken aan werken en ook daar zullen we nog nader met u over in contact treden. Dank u wel. Dag. Hoe is het gesprek verlopen? Goed. Ja, goed gesprek gaat. Open, eerlijk. Dus oprecht. Dus goed gesprek. Heeft hij zijn excuses aangeboden? Hij heeft ook zijn excuses aangeboden, ja. Dus ja, hij voelt zich ook heel erg verantwoordelijk daarvoor. Dus ja. Dus. Hoe heeft hij dat verwoord? Ja, hoe heeft hij dat verwoord? Gewoon oprecht zijn excuses aangeboden. En ja, dat zie je ook aan die man dat hij daar heel erg mee zit ook. Dus, en als hij had geweten wat, hoe het ervoor stond, dan had hij de jongens niet met dit materiaal laten werken. Want hij stelt zijn personeel, boven zijn alles. Mensen, boven ja, alles. Ja, dat stelt hij boven alles. Dat is heel duidelijk. Dus, heeft u vaker een gesprek met meneer gehad? Wij hebben vaker een gesprek met hem gehad, ja. Ja. Dus, het is ook een open, eerlijk en oprechte man. En zo hebben we hem al eerder meegemaakt. En dat blijkt nu ook wel. Dus, op alle vlakken aan werken. Ja. En hij was bij lotgenotenbijeenkomst, dan was hij ook wel eens. En dan spreek je wel met hem. Toen in Eindhoven kon hij er niet bij zijn, want toen lag hij zelf in het ziekenhuis. Dat vond hij ook vreselijk, dat hij er toen niet bij kon zijn. Dus, ja. Hoe vond u dat hij is geweest? Hoe ik dat vond? Ja, prettig. Ja,